Goedenavond, u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag, zaterdag 28 september. Ja, ik vind het wel mooi dat ze dit toch gedaan hebben, ondanks wat ik begreep dat er wat lokale weerstand was. Van weerstand was vandaag geen sprake. 280 mensen maakten gebruik van de open dag bij Waterdune om dit nieuwe natuurgebied tussen Breskens en Goede beter te leren kennen. De dijk moet hier tot minimaal 14,20 meter of hoger. Het laagste punt is de duiker, maar die duiker is zwaar versterkt. Het is heel interessant, het was leuk. Mijn ouders hebben een vakantiehuisje hier op het park. Dus wij komen hier eigenlijk al vanaf dat ze begonnen met aanleggen. Dus al het grondverzet en dat soort dingen, dat heb ik allemaal wel gezien. Dus ja, het is erg leuk dat je nou even binnen het gebied kan kijken en de verhalen hoort van waar het eigenlijk voor ontworpen is en zo. Mooi verteld over de planten en over hoe het ontstaan is. En ja, het was echt heel interessant. Ik snap niet alles van alle plantjes en alle vogels. Maar toch vind ik het mooi en je leert er echt wel wat van. Als alles meezit worden medio volgend jaar de wandelpaden in het gebied geopend en kunnen bezoekers het hele jaar het gebied in. 27 standwerkers uit het hele land streden vandaag in Middelburg om het Nederlands kampioenschap standwerken. Dan pak je die doek gewoon droog beet en dan haal je hem daar eigenlijk zo overheen. Maar wat die doek ziet, pakt hij op. Wat dat er gaat is een echte Hollander. Wat hij gratis krijgt, houdt hij ook vast. Ja. Af en toe een beetje crème pakken, even eroverheen halen en hij komt ook nooit meer terug. Mocht u eventueel last hebben van een vervelende schoonmoeder, dat je denkt van ja, ik hou van mijn partner, maar mijn schoonmoeder moet ik niet zo. Mocht ze op visite komen, pak de crème, smeer het 2 keer op de hoofd en die komt ook nooit meer terug. De jury had een moeilijke taak. Niet alleen wordt er gelet op overtuigingskracht, maar ook dat er zoveel mogelijk mensen blijven plakken, dat ze niet heel snel weglopen. Dat er een groot publiek omheen komt staan, dat ze dus ook een leuk praatje hebben. Daarom is jodium een van de gemeenste vloeistoffen als je dat in je kleding gaat krijgen. Er zijn allemaal producten op de markt die je natuurlijk kan kopen. Maar deze mevrouw heeft me echt ervan overtuigd dat mijn vlekken uit de bank gaan hiermee. Waar haal je die overtuigingskracht vandaan? Geloof in je artikel. En als je in je artikel gelooft, krijg je ook de overtuigingskracht. Want als je zeker weet dat het goed is, dan kan je het ook aan een ander overbrengen. Geïrriteerde halspartij. Ja, u bent verleid. Ja, inderdaad. Want heeft u problemen met kalknagels of couperose? Of... Eigenlijk niet. Maar toch, een zakje gekocht van €20. Ja. We hebben een heel mooi verhaal gekregen. Dus als het nu niet werkt, hebben we toch voor €20 animatie gekregen. Dus dat is toch fijn. Het kampioenschap werd gewonnen door Paul Bol uit Veldhoven. Hij is al een tijdje in gebruik, maar vandaag werd hij officieel geopend. De nieuwe Al-Rahman-moskee in Middelburg-Zuid. En het was meteen open dag. Dat betekende veel lekkere hapjes en rondleidingen voor belangstellenden uit de buurt en daarbuiten. Het voormalige moskeegebouw was vochtig en zat vol asbest. Maar deze nieuwe ruimte is volgens het bestuur duurzaam gebouwd. Het geld ervoor, 3 ton, werd door de moslims zelf ingezameld en een aantal leden bouwden ook zelf mee. In het gebouw is plaats voor 150 mensen en er is een aparte ruimte voor vrouwen en voor het geven van Koranonderwijs. Eerst dacht ik ben 75, nou ik ben nog aardig jong. Maar nu ga je dus 77, ga je een beetje aan die 8 denken. En toen dacht ik ja, dan zo'n man van 80 op zo'n kojon, dat kan eigenlijk niet meer hè. En dus besloot Gerard de Waard zijn bijaardierschap in Tolen en Sint Maartensdijk op te geven. Gisteren speelde hij voor het laatst in Tolen en ontving hij een erepenning van de burgemeester. Want 42 jaar, dat is niet niks. Ik ga het zeker missen. Als ik erover nadenk, ik moet er ook niet over nadenken, want dat doet heel veel zeer. Ja. Gelukkig is er één grote troost. Zijn opvolger is een bekende. Mijn zoon natuurlijk, maar het is een superspeler. Ik vind, dat mag ik eigenlijk niet zeggen, maar ik vind hem haast een van de beste van Nederland. Dus, Beter dan u? Ja, anders.
Een herfstachtige dag vandaag met flink wat wind, verspreid ook een aantal buien, maar tussendoor ook wat zonneschijn. En de buien gaan in de loop van vanavond langzaamaan wegtrekken en dan neemt ook de wind tijdelijk af. In de loop van vannacht echter gaat het regenen vanuit het zuidwesten. De wind trekt dan ook weer iets aan, tot vrij krachtig aan de kust. En de temperatuur daalt tot ongeveer 14 graden. Nou, en ook morgen blijft het stevig doorwaaien vanuit het zuiden tot zuidwesten. Ik denk aan zee zelfs morgen af en toe even een windkracht 7. En het is daarbij de hele dag bewolkt en regenachtig. De zon die krijgen we niet of nauwelijks te zien. Pas in de loop van de middag komen er wel wat meer droge perioden. Maar het blijft over het algemeen bewolkt. Bij temperaturen van maximaal 18 of 19 graden. Nou, de maandag verloopt in zijn geheel weer ietsjes droger met ook af en toe zon. Dinsdag volgt opnieuw wat regen en ook woensdag komt de zon af en toe tevoorschijn, maar dan wordt het ineens wel een flink stuk frisser. En tot zover. Straks ben ik bij u terug met Zeeland de Week, dus graag tot straks. En anders nog een fijne avond.